We zijn dwaande met de sloop van het voormalig MAVO van het Dokkinger College hier in Vervet. Een squallencomplex van plusminus 2000 vierkante meter grut. Die zijn we nu momenteel ontslopen. Wij hopen over 3 weken dat we dan het gebouw en het terrein er compleet voortgaan. Dus dan hebben we het over het gebouwen, maar dan hebben we het ook over het oude squallenplein. Alle opstallen, de fietsenhakken, de fietsenrekken, de jachtmasten en al dat soort zaken. En nog wat liets struikgewas dat we oproemen moeten. Bij de sloop komt er definitief een eind aan een gebouw met een soort ontekens. Us vaak zwaar het altijd van dubbel gevoel. Je zwaar je van vernijing, maar je breekt wat aan. En in dat gebouw had emoties zitten. Daar hebben mensen in dit geval hier studeerd, hij is in een squalenbest, is lief en leed deelt, bij wijze van spreken. Dus dat is zeker in ieder geval dubbel gevoel. Op zich heel jammer dat het verdwijnt. Maar ja, we gaan als dorp ook wel ideeën voor een nieuwe invulling van het terrein, zeg maar. Maar ja, we hopen daar wel de gemeente nog in mei te krijgen om die ideeën samen met ons dorp te realiseren. Er zijn ideeën om er een wettenpartij te maken, dat de Vervet te Veert te loeken en daar een soort havengebiedje van te maken. Maar ik om daar een camperplak te maken, dat mensen die met de camper onderwijs binnen om daar hier of 2 nachtjes te kunnen staan, zeg maar, als ze onderwijs binnen of trouwreizen in het gebied. En er is nog een idee om de speeltuinen naartoe te verplaatsen, zodat met die ruimte die daar nog vrijkomt, misschien dan weer woningbouw daar in, als het net op deze locatie zou kunnen. Dus we horen binnen tig ideeën. Maar voor eerst wordt het terrein na de sloop een gasveld.